Lege lokalen en inpakte tassen op de laatste dag van de Wildemerk. Hier waren 40 probleemjongeren opvangen. De campus deed ze zo'n dagen in de week en 24 uur thuis wennen en thuis kwallen wie verharren de laatste kans op een diploma. Jood krijgen 14 leerlingen haar diploma, maar de oren moeten toch meer in de oors opnieuw beginnen. Sommigen die kunnen niet thuis wonen, die gaan naar instellingen toe, dus die gaan uit huis wonen. Ja, het systeem is zo dat men daarop dan in wil zetten. Ja. Jammer, maar ja, het is niet anders. Treije Eline zette de campus uiteen. In die jaren hel je 34 leerlingen haar diploma. Maar omdat er minder animo wie als verwachten, kwamen er financiële tekwatten. Het kabinet hield geen extra geld toe voor de squallen en dus giet de stekker eruit. Ik was vastgelopen op het onderwijsgebied. Ik was telkens blijven zitten of van een niveau afgeschopt. En mijn thuissituatie was door mijn spijbelgedrag ook niet echt vrolijk geworden. En toen van jeugdzorg kwamen ze uit met dit project waar ik kan wonen en onderwijs tegelijk kan doen. En daar was ik wel heel blij mee, want dan had ik toch een kans op een toekomst en op een diploma. En heeft het succes gehad voor jou? Ja, zeker. Ik ben nu geslaagd met mijn diploma en ik kan gewoon nu weer verder. En de band tussen mij en mijn ouders, dat is ook stukken beter geworden. Voorman van de campus, Dirk Wijma, had jarenlang strijdens in de Wildemerk. Doch is hij net blij dat de campus verdwijnt. Want achterna voelt het wat die baan als borrel. Er zijn incidenten geweest, maar de laatste tijd hebben we er geen last van. En dat komt natuurlijk omdat er volle minder bij binnen. Er zullen 100 komen, er binnen een goede 40. Van de 20 medewerkers hebben tussen 2 uur een baan voelen. Wat er met de gebouwen gebeurt is nog net bekend.